Goedemorgen, welkom. Hallo. Goedemorgen. Ik wil graag praten over de regels op school. Regel 1, je telefoon moet uit. Of op trillen. Zzzt. Sorry. Dank je, Bing. Regel 2, je moet op tijd komen. De les begint om 9 uur. Sorry, Je bent te laat. mijn fiets is kapot. Oké. Vervelend. Ga maar snel zitten. Regel 3. Wil je roken? Je mag alleen buiten bij het hek roken. Niet bij de deur. Wat ga je doen? Buiten? Roken? Niet nu. In de pauze. Sorry.